Karel, de eerste 10 minuten waren veelbelovend. Prachtige save van die keeper hier van Kapellen. En daarachter ja, vielen we precies als een pudding in elkaar. Hè. Een hele goede analyse vond je. De eerste 10 minuten vond ik ons beter van het spel hebben. Idem dit over de tweede helft vond ik ook dat we beter van het spel hadden. En over die andere 70 minuten ook zwijgen. Ja, die verdediging dat was precies gelijk aan wij zeggen een stramijn. Het enige, als ik het moet analyseren, zou ik zeggen een collectieve off-date is niet alleen de verdediging, maar de verdediging liet misschien het meeste blijken dat we vandaag nergens waren. Ja. Ja. Ik heb er op het einde nog gezien, de spelers zijn er nog bij de supporters gegaan. Ze hadden nog een woordje geklapt, zeker? Ja, supporters mogen ontgoocheld zijn, Vantje. Het is niet dat wij niet willen, absoluut niet, maar dit is veel te weinig in Drachtaald zijnde. Staat op een derde plaats, Lira Liesje verlies gisteren, dus je zit in een goede periode. En dan brengt hij dit vandaag, dus ik denk dat de meest ontgoochelen dat ik dan nog ben, maar dat zij ontgoocheld zijn, dat niet meer dan normaal is, dus terecht. Een beetje typisch als u, hè? Als ze men kunnen een goede zaak doen en altijd maar liggen. Hè? Dat is een gebrek aan maturiteit, hè? Een gebrek aan realisme. Dat is ook met de rust gezegd, hè? Dat we niet moeten denken dat tegen dit Kapellen, we moeten ook niet denken dat wij de topploeg zijn uit de reeks. Hè? We moeten nederig zijn en we moeten werken naar onze kwaliteiten en spelen naar onze kwaliteiten. Maar als wij denken dat wij een kampioenenploeg zijn en dat wij 10 punten losstaan van de rest, dan komt er dit tegen. En dit is voor mij een vorm van laksheid, van... Ik ga het voorzichtig een off-day noemen, maar dit mag geen 2 weken om elkaar, dat is duidelijk. Ja, volgende week moet het veel beter, hè? Het moet veel beter en het zal ook veel beter moeten, want op deze manier verliezen tegen iedere ploeg. Ik denk, ik ben er heel eerlijk in, als dat dan de rust maar 1-0 is, is dat nog dankzij Gilles. Die eerste goal, oké, ik wil het nog een keer zien, dan ziet er hij misschien niet super goed uit, die bal botst ook nog wel. Maar voor de rest had hij nog 3-4 keer ons recht in de eerste helft, dus we mogen nog content zijn dat maar 1-0 is en alles is nog mogelijk. Dat is, gelukkig is er in voetbal ook een tweede helft. En die tweede helft begint ook veelbelovend, gelijk als de eerste helft. En dan, welke reden dan ook, laten we het schieten. En heel ontgoochelend. Oké, dank u, Karel. Graag gedaan, Vantje.